Goedemorgen. Het was een schitterende simmerdag, maar volop de zinnen. Ik hier in Kemswerd zelfs natuurlijk even een gelegenheid om in het wetter te springen. Hoe ziet het water eruit? Joen en vannacht hebben we brede opklaringen. De zin is de joen nog lang bij. En de temperatuur die zak je erbij. Joen naar zo'n 14 en 16 boven Loon. Er is net volle wind, die is zwak. En die komt uit het eerste naar het noordesten. En in het watergebied de lezen temperaturen nog even wat hoger. Een graad of 16 zonnetje. Ja, ik mooi. Ik ben vol op die zinnen erbij. Er is wel wat bewolking, maar dat stelt net zo heel veel voor. En die temperaturen die vliegen omheen. Het wordt 30 of 31 graden op een heel soort plakken in Friesland. Nou, misschien krijg 22 in het zuidesten. In het watergebied op de waterlanden is krijg even wat minder heat, maar een graad of zo'n 20. De wind is mooi, zwak of matig, krijgt 2 en die komt zo'n beetje uit het zuiden en het zuidwesten. En dan ben we touwen het fruitsig voor de komende dagen. Ja, deze warmte dat gaat vanzelf ook altijd weer te gerren met tongerbuien. Nou, die komen er dan waarschijnlijk ook aan op Tongersdag. Woensdag is nog een oergangsdag, maar wel meer bewolking. Er is ruimte voor de zinnen, het wordt ook warm, maar een graad of 28. Ja, en Tongersdag denk ik toch dat er een heel soort delslagvolk in en mogelijk ook weer zware buien. De temperaturen daarna die gaan naar beneden en dan wordt de tongersdag zo'n 23, 24 en ik vreed zitten we op een graad of 23. En daarbij is het dan wisselvallig, maar ik regelt een aantal beste buien, maar ik geregeld de zinnen erbij. Nog een hoofdelijke jong verder.